Het bouwbedrijf had eerder al surseance van betaling onvregen. VDM kan lang de holle boppen wetter houden in de crisis, maar toch verhoord in het kabinetsbeleid wordt de waterportefeuille van het bedrijf hield iets lietser. De directie had hierom het faillissement onvregen. Een grote klap voor Droegeham. VDM is het grootste bedrijf in het dorp. Het Liberty in Droegeham, ja, het overal waar je langskomen. Het eerste onderwerp is VDM. En ja, we moeten zien wat het wordt. We jaren hier genoeg natuurlijk in de winkel. Maar ja, wie had er ook wel eens door. Maar ja, het is heel sneu natuurlijk voor de waarop heen dat zo'n bedrijf over de kop gaat dan. Hè? Nou, daar wordt natuurlijk wel op praat. Ja, je schrikt ook wel even naar dat jaar. Dan denk je van, nou, zo'n mooi bedrijf. En dat gaat, dat is dan heel jammer. Het vakboen FNV is net blij met de plande troststart. Nevens het boen hier een reorganisatie beter west voor een soort belutsenen. Als je nu in de krant ook leest dat een bewindvoerder iets zegt in de pers, dan tenminste zo komt het over. We moeten reorganiseren, we moeten zwaar reorganiseren. En dan is een faillissement het middel wat ingezet wordt. Ja, dan voel ik me daar niet helemaal lekker bij. Een reorganisatie zou je kunnen zeggen, daar hoort een sociaal plan bij. Zodat de mensen die het treft ook daar een compensatie voor krijgen, zover het mogelijk is. Is dit een goedkope oplossing dan? Ja, het is de goedkoopste oplossing voor één partij. De directie van het bouwbedrijf is nog in oerlis hoe de troststart. En kan dus nog net zeggen hoevolle van de 142 werknemers mee kunnen naar het nieuwe bedrijf.